Ja. Sessie nog 5. Joven Cardi. It's a 6185 production. Daar kom daar waar ik zit in mijn kamer en vraag wanneer Jezus zijn miracles maakt. Vannacht gaan I aan mijn leven kom raak. Van ik is moeg, mijn Heere ik is moeg. Daar kom daar waar ik zit in mijn kamer en vraag wanneer Jezus zijn miracles maakt. Vannacht gaan I aan mijn leven kom raak. Van ik is moeg, mijn Heere ik is moeg. Ik scout mijn gebeden, zo gaan die smaak aan de kiel met de knop af. But sometimes dan zit ik alleen en wonder of ik het die fok op is. En hoeveel keer moet ik mijn kop staan voor ik besef wat ik hardkoppig is. En ik is de een van hoe zie om die op te put, wat ik doe niet opzet. En hoe komt toen ik al die goed aan mezelf? Is goed voor anders, maar niet voor mezelf. Ik niemand gevonden, dus zoek ik voor help. Is niemand te vinden, nu zoek ik mezelf. Ik voel ontsteld, ik schrijf die songs, maar is er genoeg voor die geld? Maar ik tel op mezelf, hou mijn kop hoog met de hoop, al die zwakkere daas getel. Ik wil in meer fighten, ik zweer op mijn lijf van mijn lightie. Dies wat ik doe, is mijn lijf op mijn mic break. Dies wie ik is en ik worry of zij me niet liken. Je komt met de goede, wat kan zij voor mij vertellen? Mijn hele leven was een loving hell. Wat ik repent, zo hier is een god, ik zoek naar help, ik had zoveel engel. Ik draai connect, maar ik blijf die lijnen tangle. Die stelen damage, waar de vader mijn errands. Wat I guess that will never happen. Ik voel exhausted, but ik handle all die shit, whatever. En nog met wat ik aan moet face, ik stap mijn feit tot boven mijn ancestors. En bij je wel leer, ik moet vallen tot ik een collapse. Kan zij niet beseffen dat ik is geblest. Ik heb die nog bij je, maar ik zet thanks. Zodat zij kan zeggen, hoe gaan een collapse als God met bergen. Die is voor ons, wat vecht met bijen. Zij moet weten dat zij een plek. Daar kom daar waar ik zit in mijn kamer en vraag wanneer Jezus zijn miracles maakt. Vannacht gaan I aan mijn leven kom raak. Van ik is moeg, mijn Heere ik is moeg. Daar kom daar waar ik zit in mijn kamer en vraag wanneer Jezus zijn miracles maakt. Vannacht gaan I aan mijn leven kom raak. Van ik is moeg, mijn Heere ik is moeg. Ik is diep op mijn feels in de way wat ik feel is ze lekker niet. En ik kijk in die spier, maar die man wat ik zie is zie ik er niet. Maar zolang wat ik breed ga ik voor toe gaan. Val ik vandaag en ik morgen weer staan. Zie dan mijn tranen, maar mensen mijn story verstaan. Ja mensen mijn story verstaan. Het is heel gevoel, je stukken van binnen, maar je is klaar om te huilen. Het is heel gevoel in life om besef. Niks is van mij niet. En zij is maar goed leven niet vat. Want je hebt die reden om je zo te blijven. Wat zei hoe die storms, maar wie zei die zon gaan die morgen weer schijnen. Ik is zwak en ik spijl in die dag hier eigen mee krijgen, dus ik zak op mijn niet. Ik is sterk op mijn feels, kan niet heel al die pijn, kan niet heel mijn leven, dit drijft me insane. Ik wil mijn leven gevat, ik wil mijn zakken gepakt, volgende gat en gezakt, ik wil mijn opgehangen, maar als er het change, God me kom safe, kon je mezelf in je face. Elke dag wat ik voor beter days, dank je voor allemaal wat staan bij mij. De druk en de zullen was daar voor mij, bij toppie en Tani is langs bij zij. Zo ik het gestaan en hoe dun is die ijs, zo dit is waar ik geef voor God al die prijs. Hier is die ene waarvan mij bekleed, zo hoe kan je dan met keels uit. Zoals ik zit in mijn kamer met tranen, ik kan niet mijn vader, mijn leven is zwaar. Ik is moe, mijn Heer, ik is moe. Wat hij doet, wat moet ik het doen? Zoals ik zit in mijn kamer met tranen, ik kan niet mijn vader, mijn leven is zwaar. Ik is moe, mijn Heer, ik is moe. Wat hij doet, wat moet ik het doen?